Nou, nu komt er een jonge dame, Jamila. Voor de eerste keer in haar leven de steen doorbreken. Met haar elleboog. Dit is haar eerste optreden. Jamila 今天是第一次参加这个表演。Dan 3 tegelijk, hè? Niet 1 stuk, maar 3. Zijn er echte stenen, hè? 是真的吗？我付了一下呀。It's echt steen, hè? 一个荷兰女孩子。幾條嘢，唔使用力嘅。喂，好似變白嘅喎，啲氣斷咗咯。laatste, hè, 最后一次 ，Dominique 用他的手用他的拳头把这3块石头打下去。呢次用頭量呢個。Nou, Dominique, met zijn vuist. 他是不会一次就成功呢？哇！请给热烈一点的掌声好吗？谢谢你们。Nou, dat was de Shaolin Kung Fu. Uit Roermond. 啥？